Hallo lief mens. Vandaag leek het mij wel aardig om een gedicht van Rumi te delen, een Perzisch dichter uit 1200. Want wijsheden uit het verleden behouden de kracht om de gids van de toekomst te zijn. Dan nu Rumi, maar voor de aardigheid dan wel in het Roermonds. Heb ich het dich niet gezag? Ich heb dich toch gezag, verlaat mich niet. Ik ben die enige vriend en de bron van het leven. Al wil gij ze kwaad wel 1000 jaren weg, dich zal terugkomen, want ik ben die doel en die einde. Heb ik het dich niet gezag dat ze dich niet moest laten verleiden door de oogverblindende kleuren van de wereld, want ik ben de grote schilder. Heb ik het dich niet gezag dat ze in de visbus en dus niet op het land moest komen, want ik ben de diepe zee. Heb ik het dich niet gezag dat ze moest uitkijken niet in het net te komen wie een vogel, want ik ben die vleugels en die lichtkracht. En heb ik dich niet gezag dat ze dich niet moest laten omkallen, zodat ze dich veranderen in ijs, want ik ben die vuur en die warmte. Heb ik dich niet gezag dat ze dich splieten en gebroken, zodat ze alles wat ze geweten hebt vergeet? Ook dat ik de bron ben van alle deugden. Heb ik dich niet gezag dat ze niet twijfelen moest, dat ik het goed met alles voor heb, dat alles op zijn plek vult, want ik ben de schepper. Heb ik dich niet gezag dat die hert dich thuis kan brengen, want het weet goed dat ik die meester ben. Dit was de kosmos van deze week. En misschien heeft u ook wel een oude wijsheid voor de nieuwe week. Laat het mij weten. Tot weer. Tot kosmos. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Oomktime Roermond.